wil graag weten wat jij daarover denkt. Ja, absoluut. Ik ben daar alleen maar... het is inderdaad zo, er zijn zoveel soorten van relaties ook. En dat is ook een stuk waar ik over spreek in de magneettheorie, op basis waarvan dat je elkaar hebt aangetrokken en wat dan het potentieel is in die relatie om daarin verder te evolueren. En ik zeg niet dat niet elke relatie is een tweelingzielrelatie, dus inderdaad die stuwing die telkens die bron van liefde terug in beweging brengt, is niet altijd evident. Zelfs ook niet bij een tweelingzielrelatie. Het blijft ook wel een stukje inzetten, maar voor mij blijft die kwaliteit van meestromen en het besef dat het inderdaad telkens gaat over naar je eigen potentieel gaan en naar het potentieel in je relatie gaan. Dat is zo voor mij wel... Het is voor mij, laten we zeggen, meer een uitnodiging om daar goesting hebben om daarmee bezig te blijven. Is het voelen van stromen in jezelf en in de relatie. Ja. Verder over die stromen, maar dan in de praktijk. Over seks gaan we het hebben. Je wilt dat al aan, vanuit het oosten heeft men een beetje een andere benadering van die eenheid tussen lichaam en geest. Er is zelfs een boeddhistische traditie die beweert dat men de ultieme verlichting maar kan bereiken in de seksuele vereniging. Dus dat geeft eigenlijk het geheel van seksualiteit een veel meer sacrale dimensie. En ik denk ook het vluggertje mag af en toe, ik heb daar geen probleem mee. Maar ik denk inderdaad vanuit wat is kunnen we op de verschillende niveaus tot beleving komen en een stukje bewust worden van ons lichaam en hetgeen wat ons lichaam omgeeft, zoals bijvoorbeeld onze chakras, kan tot een fundamentele andere beleving en vooral dat beleven van die eenheid daarin tot stand brengen. En dan kom je niet inderdaad tot dat gevoel van leegte wat er vaak is na een seksuele daad, dat de man heeft zich ontladen en de vrouw zit daar met een gevoel van leegte, van onvervulling. En ik denk als je een beetje aandacht kan besteden aan echt samen te zijn en als je voor een beetje de gevorderde, wanneer je bewust bent van je chakras en je kan bijvoorbeeld tijdens het vrije leren om die chakras te versmelten, dat je eigenlijk voorbij die limieten gaat van het puur lichamelijk en dat is absoluut niet ingewikkeld. Het vraagt enkel zowat aandacht, gerichte aandacht voor elkaar. Ja, dan kom je tot een volledig andere beleving, waarbij het de beleving van eenheid.